Leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe caravan-test. We zijn vandaag op camping Het Groene Eiland. Een prachtige plek om een caravan uit te testen. En we hebben de Adria Altea 472PU tot onze beschikking. Wist je dat 1 op de 10 caravans in Europa een Adria caravan is? Ik wist het ook niet. Maar het geeft me aan hoe groot het marktaandeel van deze Sloveense fabrikant is. De Adria Altea is al jarenlang het meest populaire model in de Benelux. Zoals ik al zei, hebben we vandaag de 472PU tot onze beschikking. En ik zal hem je even laten zien. De 472PU is een typische indeling voor 2 personen. Maar krijg je nou logees, de kinderen of de kleinkinderen, dan kunnen die er ook een plekje in vinden. Voor modeljaar 2021 is hij iets wat vernieuwd aan de buitenkant. Wat vernieuwd is voor modeljaar 2021 is de striping. Die is veranderd van kleur en horizontaal gemaakt. Dat geeft de caravan wel een sportief uiterlijk. Ook een leuk detail is de tweedelige toegangsdeur. Die dus zowel alleen boven als onder open of dicht kan. De 472 is een typische tweepersoonsindeling en heeft een grote rondzit achterin en voorin een Frans bed. En dat op een lengte van 5 meter en een breedte van 2,3 meter. De caravan mag maximaal 1300 kilogram wegen. Ik zal hem even van binnen laten zien. Zo, even de jas uit, want die is binnen niet nodig. Er zit namelijk een hele goede verwarming in deze caravan. De Truma Ultra Heat, dus het is al lekker warm geworden hier binnen. Ik hang mijn jas hierop, al is dit een soort paperclip. Er hangt een heel leuk bord gelijk bij de ingang, waar je wat spulletjes kan bewaren. Sleutels bijvoorbeeld een handige plek voor. Maar je kan ook leuke kaartjes ophangen. Aanzichtkaarten van waar je zoal met de caravan geweest bent. Het oogt gelijk heel gezellig. Het is een bekende meubelgigant die dat heeft verzorgd. Waar Adriaal wel vaker in het verleden mee heeft samengewerkt. Bijvoorbeeld in de Aviva had je dat bakkersysteem. En dit is ook een IKEA product. Achterin de caravan een ruime rondzitgroep waar je echt heel comfortabel kunt zitten op de kussens. Genoeg beenruimte ook om je benen lekker op de bank te leggen. En een ander comfortabel iets is dat je lekker je eigen muziek aan kunt zetten. Er zit een boxje in die hoek en in die hoek. En als je hier in het midden zit, dan kun je in stereo naar de muziek luisteren. Ja. In je eigen caravan. Zo, ik open hier de deur, nou ja, schuifdeur van de slaapkamer. Want voor in de caravan heb je een Frans bed. Die afgeschuinde hoek, die geeft ruimte om hier door te lopen. En doordat je hem kan afsluiten, zoals ik net had, krijg je echt een knus slaapkamertje. Waar je heel prima kunt vertoeven en waar ook nog eens heel veel licht binnenvalt. Want er is hier een dakluik en er zijn 2 ramen. En naast de slaapkamer heb je gelijk de toiletruimte. Ook bijzonder handig voor 's nachts. En die is ook heel ruim. Kijk maar eens, ik ga erin staan. Deze toiletruimte is helemaal compleet. Er zit een douche in. Het douchegordijn wordt ook bijgeleverd. Die is nog niet opgehangen, maar die hoort er wel bij. Er zit een ruit in met melkglas, zogenaamd melkglas, zodat er niet naar binnen gekeken kan worden. En een leuk detail, de wasbak is zelfs aanwezig met een kraan. En die zit slim verstopt in de spiegelwand. En naast die wasbak heb je hier dus nog kastruimte voor al je toiletartikelen. Er is ook gedacht aan een handdoekenrekje, waar je handdoeken op kunt hangen. En uiteraard een banktoilet van Tedford. Dus helemaal compleet. En dat op die lengte van 5 meter is best wel luxe. En er is optimaal gebruik gemaakt van de ruimte hierachter. Want ik zal even gaan zitten, dan kunnen jullie erbij komen. Alle kastruimte is voorzien van plankjes. Waar je een hoop spullen kwijt kan. En dat is nog niet alles, want ook hier in deze kastwand is weer heel veel bergruimte te vinden. Waaronder ook een hanggedeelte.
Hier de verwarming, zoals ik al zei, de Truma Ultraheat. Dus die werkt elektrisch. En dan in het midden van de caravan de keuken. En die is ook voor de afmeting van deze caravan vrij ruim. Het werkblad is wat verlengd, dus komt iets boven het bed uit. Maar daar heb je eigenlijk helemaal geen last van als je ligt te slapen. Wat ook mooi is, is dat hier een beugel hangt voor eventueel een televisie. Die je dus zo draait en kunt bekijken vanuit de zitgroep. En andersom draait en dan kun je vanuit je bed televisie kijken. Slim detail van Adria. Nou, de keuken is heel compleet. Een ruime wasbak met een mooie kraan erbij met warm en koud water. En dan 3 gaspitten op een rijtje. Een ander leuk detail van de Adria is dat de afdekplank van de kraan tevens als snijplank gebruikt kan worden. Dus opnieuw optimaal gebruik gemaakt van de ruimte. Het is ondertussen schitterend weer geworden. Dus tijd om naar buiten te gaan. Nou, wil je nu deze caravan aanschaffen, dan ben je voor €19.695 eigenaar van de 472PU. En hij is dan al standaard uitgerust met heel veel luxe opties zoals we net hebben laten zien. Dat is de zogenaamde Adria All-in formule. Uiteraard kun je hem nog luxer maken als je dat zou willen en bijvoorbeeld uitrusten met bijvoorbeeld een magnetron of aluminium wielen. Genoeg keuze. Nou, ik wil je weer bedanken voor het kijken naar deze testvideo. En vergeet ook niet die van Mario te bekijken, want we hebben de Altea achter de Suzuki Acros gehangen. En daar heeft Mario een uitgebreide testvideo van gemaakt. Vergeet niet de reactie achter te laten onder deze video. Laat ons weten wat je ervan vindt. En welke combinatie moeten we de volgende keer gaan testen? Laat het weten en abonneer je ook op onze YouTube-pagina, zodat je in de toekomst niks meer hoeft te missen. Nogmaals, dank voor het kijken en tot de volgende!